Goeien en welkom bij Boppenslag met het café. Joen, hoe kan het ik oors vol slime in het teken van het beest? Liewe Westra is hier en had zijn mem, broer, vriendinnen en zijn persoonlijke coach trainer Ronald van Roeden mijn naam. Ja, bij Zangorst jaren van zelfs hutfietsers in het publiek te zitten. En die ben er ik, hutfietsers van het fietsvereniging Otto Ebbens en Olympia. Ja, hij zit om tafel, we praten dadelijk wietwaardig met hem. Maar toch eerst weer even wat beter in de kunde komen met het beest. Liewe Westra is hikke en tuin in Moenijn en begint met fietsen bij het fietsvereniging Otto Ebbens. Liewe zijn broer Jan-Hendrik fietst ook. Al is Jan-Hendrik krek net goed genoeg om prof te worden. Liewe is een talent, maar shot dat er meer is in het leven. Om dat alles te vertellen, wordt hij strijdmakker. Pas op zijn 20ste pakt hij het fietsen weer op. Liewe komt bij Krolstone, een team uit is maar de topklasse van het fietsen. Hij ontwikkelt hem goed en vakansolei meldt hem van Westra. Fot mij Westra meidwaan onder Vuelta. En met de Anno Wallaert Memorial en met de ronde van Picardië belaat hij zijn eerste profowinnings. Westra is een opvallende en sterke rieder en krijgt Sassin bijnamen het beest. Liewe wint de proloog in de ronde van België. Een grote koers in Frankrijk met de naam Loire Atlantique en wint haast de driedaagse van de Pannen. Ont deze week wordt Liewe vooral zoen als tijdrieder. Hij wordt ik 8e op het WK van Vlinier. Maar als je in erop rekent en als een duveltje uit een wasken, wint Liewe van de week toonje in een bergetappe in Parijs-Nice. Hij liet grote namen als Valverde, Wiggins en Koenigo efter hem en op een hiernij wint hij krek net het klassement. Maar hij wordt wel heel vertjestelijk tweede. En nou is hij de op 3 beste hutfietser van de wereld. Wow, dat ziet er mooi uit, Liewe. Ja, super hè. Super. Ja. Ja, hoe is het nou met die? Een paar dagen naai. Ja, op zich wel goed. Ja, ja druk. Dus weinig tijd gewoon om te fietsen, maar ja, het gaat goed. Dus ik ben nog een beetje leef nou, maar ja, na je dan wordt het al wel beter denk ik. Ja, want wat komt er hoe je hinnen? Nou zo'n geweldige prestatie. Ja, protte drukte. Dus ja, protte media. Dus ik ben snel in de nacht toen ik thuis kwam. En ja, vanaf dat moment is het, is het druk, heel druk. Ja. Mensen bellen Radio 2, best op Radio 1 en Oedel, dat best populair. Ja, dat verhoort er heel wat. Ja, mem, Liewe Westra is populair. Ja. Zij is het. Ik heb een uitspraakje van Gert Jacobs, die het column had. Liewe Westra is de man die mij op 1 been een Polonaise rondje liet dansen met krukken. De manier van koersen van Liewe, daar word ik warm van. Liewe is een fantastisch mens. Wielrenner met een gouden wielerhart. Dat is toch wat? Dat doe je zijn, wat? Ja, dat is mooi hè. Dus ja, ik zeg, ik had er hut van werken en iedereen werkt er hut van. Maar ja, het is gewoon ja, wat ik er verdiend heb en het kwam er gewoon deze week gewoon uit. In de eerste koersen wat ik reed wie in Bessage, Algarve voelt een beetje aan natuurlijk. Hè. Maar mij, ja, al die oorzaken en je gaat al goed. Dus, ja. De puzzel voelt in elkaar. Ja, het voelt gewoon goed. Ja. Ik zei zien mijn vriendin, ik zei in Spanje, ik zei ja, het kan een week of een maand worden, maar het wordt een keer uitbetalen. En ja, deze week weer als 4, dus ja, super. Ja. Hoe heeft Jim die snijn van de tijdrit beleefd? Vertel. Nou, het heeft in eerste instantie mij 5 jaar van mijn leven gekost. Ik heb op het puntje van de bank gezeten. Ik heb 2 dochters en die zagen dat ik het glas thee zo vasthield. Ja, schitterend gewoon. Schitterend. Ik ben enorm trots op hem. Ook zoals hij de hele tijd erin deed. Zo constant, zo goed, goed ritme. En vol power vanaf het begin tot en met het eind. Ja. Echt respect en trots. Ja. En hoe ziet mem voor de televisie? Adriana weer bij me. Dus we hadden jaren gaan we het mooi jongen. Nou ja, spannend. Ja? Ja, maar ja, aan de ene kant had ik het eigenlijk net verwachten dat er weer naar zoeken. Maar... Nou. Ja, je weet het nooit. Het komt alle kanten uit. Ja. Hè? Maar toen vond ik het eigenlijk nog spannend. Oh, wat dan? Nou, toen dachten we, hij maakt erbij blijven. Ja.
Nou, en hij zit er nou mooi bij en dan gaat het direct naar voort. Nou, dat is ongelooflijk. Je staat op een bank te springen. Ja, nou, zo gek ik nog net. Maar nee, dat... Maar dan klopt je met mijn hart wel Ja, en dan krijg je wel koude handen. Ja, dat leeuw ik wel, ja. En hield het voor een broer, ik? Ja, ik ben gewoon aan het werk en ik ben fietsenmaker. En ja, op het werk ben ik helemaal bij van het fietsen. Dus de televisie aan, want Leeuw, maar daarvoor. Ja, dan druk je de televisie aan en dan hoop je dat het erbij zit. En op een gegeven moment dan komt er in beeld en ja, dan versnelt er en dan dat is iets. Ja, echt ongelooflijk. Zal het nog even zien? Even in een kwarte flits even van wat Leeuw daar nou eigenlijk al gepresteerd heeft? Doe we. Westra versnelt op de laatste klim in de 5e rit in Parijs-Nice. En hij doet dat op een heel indrukwekkende wijze. Nog 420 meter voor Liewe Westra. En die gekke Fries is gewoon weggereden. Hij ziet er sterk uit, strak, afgetraind, lichter dan ooit. Alsof het heel gewoon is. Ja hoor, ik win een bergetappe. Hij houdt in zijn eentje de Nederlandse eer hoog. Liewe, het beest. Geweldig. Leeuw Hij is vertrokken. Wat wordt het? Plek 2, 3 of gewoon resoluut naar winst? Dat zou een fameuze verrassing zijn. Je komt daar al door die laatste bochten heen. Die eindigt hier op een formidabele manier. Westra, is dat voldoende voor eindwinst in Parijs-Nice? Daar komt Wiggins. Wiggins zet de puntjes op de i en wint niet alleen de tijdrit, maar wint ook Parijs-Nice. Op de Belgische televisie winnen ze lyrisch over die Leeuwen. Als het nou zelf even omzust, maakt het dan ik indruk op die? Van joe, wat heb ik eigenlijk dien? Ja, tuurlijk. Het is heel onwerkelijk al je nog. Eigenlijk, ik ben al een paar dagen later en eigenlijk, ja, het is heel raar zijn, maar eigenlijk besef ik het nog net, want het is gewoon, ja, het is gewoon iets van, ja, dat hij net in je verwacht. Nee, want wat weer die doelstelling voor haar? Ja, top 10 rijden. Probeer die een klassement te rijden. Dit koe ik vorig jaar net. Toen koe ik ging een goede tijdrit en ik kon mij dan in de laatste rondjes steeds maar ja, zulke rondjes zulke proto-wedstrijden, dat koe gewoon net. Nee. En daar moest ik altijd gewoon passen als het recht om ging. En waarom komt het er nou uit? Ja, gewoon. Is dat verklaring? Ja, nou ja, het eerste wat ik aan denk is dan, dat is heel makkelijk. Ik ga nou ook een hoesje in Spanje. En daar had ik de hele winter ben ik daar west. Nou ja, en ik ben pro kilo's kwijtraken. En de mat ik net volle meer aan. Nou ja, nee, dan moet de stenen in de bossen gaan. Ja, dan moet de stenen in de bossen. Nou ja, oké. Daar mag net meer aan, maar ja, ik weet wel. Maar dat scheelt wel, dus. Tuurlijk, die per kilo. Elke kilo meer, die mag gewoon mij nemen omheen. Ja, en dat trainen in die bergen daar in Spanje? Ja, dat helpt ook natuurlijk. Ja. Ik weet nog, ja. Ik viel oors altijd in die rondjes dat ik de eerste paar dagen gewoon moeite om er doorheen te komen in de bergen. Omdat ik het bijna nooit deed. Ja. En nu kom ik vanuit de bergen in zo'n rondje, dus ik had helemaal geen probleem met mij. De doelstelling weer top 10 rijden, dan winst die etappe. Wat gebeurt er dan met jezelf? Gebeurt er dan wat met je? Dat je denkt van, blikstender? Ja, nou ja, ik weet in die rit, die derde verder, ik mij heel erg hiek het roer en op zich ook heel logisch, we hinden er al wat schrik van natuurlijk. Ik hier wel wat waar minuten bonus steeds maar op de rest, door die eerste rit, die waaierrit. Dus er weer wat speling, dus we zitten al zo te praten van als het Valverde gaat, laat het maar gaan. Maar ik ging gewoon in eigen tempo rijden en volle bak omheen en gewoon de schade gewoon te beperken steeds maar. Ja, we zijn een oorlog kilometer bezig en die klim is 3 kilometer, ja wel heel steil, maar hij is eigenlijk maar 3 kilometer. Ik denk ja, en het viel gewoon zo goed en ik denk ze gaan er nou net meer aan in. Dus ja, nou komt het Leeuwen. Ja, nou kom ik gewoon, je zit misschien nog wel meer in en en dan kun je sowieso nog een versnelling om te wachten steeds met dat val verder als die gaat, om toch maar uit te slopen steeds maar. Dus ja, toen ging je Wiggins die versnelde wat en toen zei Koenigo, die moest een beetje passen, die liet meter en ik denk ja, nou het is nog 800 meter, ik denk ja. Had ik nou geed, dan val ik misschien stil op 400 meter, maar dan verlies ik nooit de volle meer. Geen. Inderdaad. Ja, zij is dat. Wat maakt het hem nou zo speciaal? Wat is zijn grootste kracht, Ronald? Nou, in eerste instantie zijn doorzettingsvermogen, zijn wil. En
ja, ook bereid zijn tot het uiterste te gaan. Want dat is met name wat hij nu ook gedaan heeft. Hij durft ook zijn angst in feite durft hij te overwinnen nu. En ja, de knop, zeg ik nu, is omgezet. En die heeft hij ook omgezet. Hij weet nu wat hij kan. Ja. Alhoewel, dit nog lang niet het einde is. Hij zit nog net op zijn top? Er zit nog veel meer in. Hij zit zeker niet op zijn top. Nee, viel ze dat zelf ik durf dat ook gerust zo te zeggen, ja. Ja, het is heel lastig, maar ja, het is elke keer denk ik, ja, nou houdt het op. Daar ben ik heel eerlijk in. En dan kies je toch nog weer. En toch weer iets speciaals. Ja. Ja, ja, het is ongelooflijk. Ja. Ronald is die persoonlijke coach, hè? Ja. Wat budget hij voor jou? Een hele protte werk had ik probleem had, of weet ik wat. Hij zit er altijd voor mij en ja, hij maakt gewoon schema's voor mij. Dus ik ben al vanaf Crawlstone, dus toen ik van Auto Evans naar Crawlstone ging, ben ik al bij hem. En hij kent mij precies, dus hij weet precies wat er een keer goed gaat, wat een keer slecht gaat. Nou, bewijs van dat ik met hem praat op de telefoon, dan weet hij al hoe laat het is. Ja. Wat er iets is hij een van de eerste die dan bellest? Ja. En ja, je begrepen elkaar dus. Ja. In goede en slechte tijden. Ja. Met name ook in slechte tijden. In slechte tijden. Dat is vind het ik heel belangrijkste belangrijk. misschien. Ja, vind ik het belangrijkste. Ja. Kijk, als het goed gaat, dan hoor je ook niks. En dan weet ik ook, het gaat goed. Nee. Dat kluizenaarsleven, Liewe, want we volgen je daar natuurlijk al een beetje op Twitter. Ja. En ik ga nu van Algarve naar Spanje, van Spanje naar Algarve. Du bist een hoop alleenig, of net? Of alleenig, maar ja, zonder familie om die heen. Ja, ik ben wel een protte voortwijs van het winter. Kluizenaarsleven. Ja, nee, ja. Zwerversleven. Nou, dat weet ik niet op zich. Als dan ga ik het mooi van kwam. Oh ja? Het is hier dat je goed koud was. En ik ga er lekker in de zinnen zitten. Ja, dus dat is ik exact, ja. Maar is dat ik wennen? Ben je nooit onwennig? Dat is denk van, nou, ik wil eigenlijk gewoon een hoes. Nee, dat is voor mij natuurlijk ook alleen naai om daar te zitten. Maar ik ben er wel aardig goed erin gekomen. Ik had het in je moment gewoon van, nou god, nou ga ik het helemaal gewoon, ik wil een hoes staan. Ja, en dan kom ik toch even bij die vriendinnen. Die zit er, Adrienne. Adrienne, want hoe is het leven van een rennersvrouw nou eigenlijk? Want ja, hij zit weer 6 weken in Spanje of de Algarve in de zinnen en dan zit hier in Kjeld op 10 jaar. Ja, hoe is dat? Het is soms wel alleen, maar ja, je leert ermee leven, zeg maar. Dus, ja. Dus zelf ik fietst nog? Recreatief een beetje, niet meer op topsportniveau. Dus er wist wel iets van wat het van je vreegt, maar dit niveau natuurlijk net. Nee, je krijgt er natuurlijk een hele hoop van mee, omdat ja, Liew is mijn vriend, dus dat krijg je gewoon mee. Maar nee, zelf op dat niveau heb ik nooit gepresteerd. Ja. Nee. En je stwatte je hemzelf te geren in het gevaar, want we hebben nog beelden van hem. Dat hij in de auto zit en hij er met 80 kilometer in de uur achter onriet. Het is toch pure gekkenwerk wat je met zijn beiden nu tellen, of net? Ja, zo nu en dan wel. Nou ja, ik vind het zelf al meer dan normaal, omdat het altijd al zo is gegaan eigenlijk. Maar ik denk inderdaad, mensen die daarnaar kijken, die denken van... wat is dit nou? Ja. Maar super trots voor zelfs. Ja, gigantisch. Ja. En daar heeft dan een lange eenzame winter wel voor roer. Absoluut. Ja, als dit er dan uiteindelijk uitkomt, en dan absoluut heb ik het ervoor over. Ja. Mem, hij had net altijd zo fanatiek geweest, want hij had een hele lange sabbatical gehad, hè? Ja, van 15 tot een jaar of 21. Ja, denk ik, dus op zijn 15 je erop houden. Ja, toen hij dat wel. En het wie een talent? Ja, toen hij dat wel gewoon. Ja, maar hoe wie dat thuis? Dat Liewe zei, ik ja, ze fietsen voor hunzelf, hè? Ja. Ik bedoel, daar hebben wij net vol te zeggen. Als ze willen, dan willen ze, en willen ze net, dan gaat het op. Ja, maar maar ja, het was wel heel jammer en Cor vond het echt verschrikkelijk. Ja. Hij leeft net meer. Ja. Dat had wel discussies, jong, denk ik. Nou, weet ik of eigenlijk net. Of ben je net van die praters als mannen onder bekoor? Nee, nee. Als er net meer trainen willen, weet ik wat, dan hoeft het nergens meer heen. Nee. Het is, ik weet dat mijn ouders die vonden het prachtig mooi natuurlijk, ook fietsen, maar ze gaan nooit net zijn van stap op die fiets en fietsen. En toen ik stapte weer, ja, natuurlijk is het jammer, dat viel ik wel. Maar het is net zo dat ze zijn van, goh, pak die fiets en geef me fietsen. Maar je hebt hier natuurlijk wel een wielerfanaat of een fan, die een grootste fan, bij wijze van spreken. Zeker. Dus ik kan me voorstellen dat hij wel teleurstelt in die weer. Dat is wel een ding wat zeker is, ja. Maar het er nooit zou uitsprutsen? Nee, ik had het net, nee, volgens mij had ik het net, ja. meer vrije tijd.
Hij hoefde net meer alle... Nou, net met je toch? Nee. Door dan moest Nee. vreeds de koelboxen en alles moest kleren en dan hup, Ja. naar de wedstrijd. Ja, dus, want Jan Ja, Hendrik... maar die is later begonnen, hè? Die is letter begonnen. Ja, die weet alweer. Ja, ja. Maar in zo'n hutfietsfamilie, dan stiet het helemaal in het teken van... Ja, maar Fietsen, ik had fietsen, vroeger zelf ook gefietst. Ja. Ik heb op latere leeftijd begonnen met wedstrijden bij wielervereniging Snits. Ja, Dus ze gingen altijd mee. ja, En ze gingen zo'n kant, dus net op die kant, maar daar bleef een kleer. ja. We komen dadelijk nog even verder te praten over die sabbatical en hoe dat dan gaat. Ik moet toch even wat jeder weerom in de tijd. Tenminste dat we het kleersteen hebben. Want Jan Hendrik, daar wist ik hutfietser en Liewe kwam erachterom en ik. En daar hebben we nog echt hele leuke opnames van. Even jaren wat je hem toen zei. Ik ben Liewe Westra, ik ben 15 jaar oud en ik kom uit Moenijn. Hoeveel prijzen steen je nou achter die? Oh, ik ga ze wel steld, maar voor mij is een stuk of 103 of zo ga ik geteld een keer. In Takemeer, hoeveel is die er dan? Ja, ik ben nou nieuweling, dus ik krijg eigenlijk helemaal geen bekers meer en meer prijzen geld. Ga ik vol weer trouwens, maar... Wil je een prof worden? Ja, dat wil ik heel graag worden. Ja, het kan wel, ja. Ja, er is net volop plak. Ik ben net volle renners die het hebben. Het is eigenlijk een uitzondering, maar ja, ik hoop het al. Ja. Jan Hendrik en Liewe en beiden wouden je een profrenner worden. Nou, dat is dus een van die uitzonderingen. Jan Hendrik, waarom is het met net slagen? Ja, allerlei factoren wat... Op een gegeven moment dan maak je de keuze maakt je van, ja, wil je dit? Ja, je zo wat van opofferingen dat je ervoor doet, dan... Ja, dat wordt alweer... Ja, maar dat je een beetje mee zit. En op een gegeven moment ga ik zeggen van, nou, ik ga aan het werk en... Ja, op een gegeven moment ging ik er zin en dan komt fietsen op tweede plak. Ja. Of derde plak. Dus dan is het gewoon, fietsen gewoon voor de hobby en dan wel fanatiek. Dan ben je maar je keuze maakt je. Ja, lutsen je een botte gear op of ziet er toch de volle leeftijdsverschil tussen dan? Nou, net zo vaak met mijn corona te trainen eigenlijk. Nee, wanneer, hè? Nee. Nee, dat is vaak met oorlog. Oh, wie de oorlog? Oh. Wat dan, Jan Hendrik? Vertel. Botsies en dan gaat het al heel betiert aan. Dan gaat vanuit thuis gaat al vol gas. Een kilometer verder of 2 kilometer verder van Botsje. Ja, dat ben net leuk fietsen meer. Nee, maar die is wel talent. Dat De koers wel goed fietsen. Is dat nou achteraf als nou Liewe is just net spietig van? Ja, je ziet wel de positieve dingen. Het is, hij fietst mooi van voor en hij wint hem. Maar ja, je mag de zafvolle verdwalen. En ja. Dat hier stond er net vroeg. Dat koers net opbrengen. Of dat woers net opbrengen. Op een gegeven moment, ja, dan misschien wel kind, maar op een gegeven moment dan. Nee. Ja, geen zin om alle dagen van hoe zo te sprinten, zeg maar. Nee, ja, ik weet maar je kon keus maken dan. En die paard is de oorkant uit gaan. En er is nou fietsenmakker. Ik nou, ja. Nou, dus dan komt maar die fietskwollen zijn bij hem. Of, Zeker, ja. Ja, maar dat wordt hij zelf niet zo natuurlijk. Nee, het goed van mijn koor. Hè? Ik ken alleen maar fietsen, maar ik ken Nee. Zo is het. Nou, nog even weer waarom. Op die sabbatical. Want ik denk dat zo de oude weken 100.000 keer die verhaal over straten maken, street lezen, vertellen met een hest. Ja. Wist er net wurg van? Ja, het is gewoon een verhaal, dus ja, dat jij erbij, hè? Ja. Die had zo'n verhaal en ik had dit verhaal, dus ja. Ja. Nou, ik daar lieten we weer even een stukje van Sjen. En dan even het laatste jaar was dan Zeist. Ziet er goed uit? Ziet er goed uit, ja. Niks mis mee. Ik sta weer in het eerst. Kwaliteit, absoluut. Zo, nou wat pak je maar weer uit. Ja, dan achterin nog roken we. Hé? Ja. Nou, je hebt maar een sigaretje, denk ik. Even maar niet roken. Eerst maar even roken, Liewe, wat is dit? Ja, kleren, ja, die tiert hebben we gewoon, hè. Dus, ja, nou niet meer, ja. Nee. Maar hoe kan het dat je van fanatieke sporter, wat we crackix-jongen hebben, want hoeveel kilo wiest? Ja, ik denk dat ik 90 kilo ben best, ja. Geen 100? De 100 heeft net helpen? De 100 had ik net helpen. Nee. Nee, 200. Ja, 200 kilo. Dat ben wel echt, ja, ik ben net echt dik of zo, maar ja, ik werk er gewoon, dus ja, dan krijg je op een gegeven moment zulke handen natuurlijk, hè. Dus ja, ik ben gewoon cheddar gezond uit. Ja. Ja.
En hoe krijg je zo'n jongen, hè, want bedijk je de knop om, van ik wil het toch. Ja. Hoe krijg je zo'n jongen dan weer topfit? Vanaf het moment dat hij dus slecht was. Hoe je hem dan topfit krijgt. Nou, dat is heel veel discipline, heel veel structuur aanbrengen. En natuurlijk zijn eigen wil. Hij moet het zelf willen. Ja. En nou, dat hebben wij toen ook gezegd. Van, ja, jij wilt prof worden, dan zul je 7 dagen in de week, 24 uur lang, zul je dus aan de bak moeten. En dat heeft hij ook gedaan en dat heeft hij ook kunnen doen. En bij zijn ouders dan, en dankzij dat, kon Liewe dat ook. En hij heeft alles opzij gezet daarvoor. En hetzelfde wat Jan Hendrik zegt, men ziet altijd het mooie, maar vergeet niet dat hij dus jaren al bezig is. Ja. Jaren achter elkaar, zomer en winter. En dat brengt hem dan tot wat nu is en wat nog gaat komen. Ja. En nooit een moment van Liewe in die oude jaren van, nou, ik red het gewoon net. Nee, ik had dat had ik er heel vaak mee horen. Ik bedoel, hoe dat verhaal van begin tot waar ik nou ben. En ik vooral, de moeilijkste tijd weer natuurlijk, toen ik begon, toen ik echt zwier wie 90 kilo, om dan die eerste stap te maken. Ik had nooit net toch van, goh, ik ga ermee op. Nee. Altijd in je streep gewoon en... Doel. Ja, ik kijk net zo van, ik chill en ik wil prof worden. Nee, ik wil gewoon zien wat er in me zit en dan ga ik alles ontdekken. Wat ging eruit, Helly? Ja. Ja. Hij nooit dacht van, wat is die jongen met wanden? Nee, hij moet toch wel weer. Maar de eerste keer werd ik naar best. Maar een wedstrijd maar in Noord-Holland, want dat is ze meer net, hè? Oh ja. Dus inschrijven in het zand, we kleuren wit. Nou, wij dan met spul heen. Nou, ja, dan weten we het wel, dan staan we altijd achterom, hè, maar die starterij. Nou, maar dat hinderde ik niet. Liewe kwam, nou, die moest achterom starten, nou, dat worden 3 rondjes. Nou, we zeiden, nou, een keer waar fietst er voorop? Meneer, hè? Ja. Nou, toen zei ik al, dit komt net klaar. Nee, en het gezicht was steeds redder. Oh, ja. Hij had niet zijn rondjes vol maken, toen stond hij er al weer aan de kant. Ja. Maar daarna is het een aardig bergopwaarts. Ja, maar dat was de eerste keer. Dat is mijn eerste wedstrijd. Ja, nou daarna heeft er een heel soort ondien, maar wat is die toekomst? Wat is die eerste doelstelling nou? Ja, ik wil je nou weer gewoon rustig weer verder naar de Panna, die komt er alweer om. En daar naar Vlaanderen en dan neem ik even gas weer om. Denk ik weer naar Spanje gaan. En een beetje de batterij weer opladen en dan Amstel, leuk. En dan richting de Tour werken. Ja. En wat wordt in die Tour? Ja, het is moeilijk te zeggen natuurlijk. Nou, ik kan jongens zeggen van ik wil dit of dat. Gewoon rustig afwachten. Als ik zou fietsen nou, ja, dan is er alles mogelijk natuurlijk. Ja. En, maar ja, dat kan ik nou nog niks aan zeggen. Dat ging het gewoon van de conditie aan. Ja. En Olympische Spelen. En een speel natuurlijk, dus ik kan gewoon een hele goede beurt maken deze week. En, ja. Ja, want hoe zit dat? Toen moest een soort van farm tonen. Hoe werkt dat? Ja, ik had een nominatie en mij 2 Nederlanders hinnen. Maar die maakt dus ook de wegwedstrijd rijden. Ja, en nou hangt het er gewoon van wat de bondscoach doet. Ja. Dus maar ik had er wel vertrouwen in. Hij had een paar sms gestuurd naar mij en hij had van mij genoten deze week. Dus, dus hij heeft punten scoort. Ik heb punten gescoord. Ja, dus, want dat mag toch een fantastisch doel wezen. Tuurlijk. Ja. Of is een Tour de France voor die volle belangrijker als Olympische Spelen tijdrijden? Het zit al hier op in je lijn, denk ik. Ja, dus, Doe was alles. Voor alles. Gewoon alles meidwaan. Alles meidwaan. Ja. Nee, ja, ik weet net. Ik kan gewoon een hele goede beurt maken en ja, maar ik gewoon zien wat hij nou wil en maar ik denk dat er ook een als jongen had, dus ja, het zit wel goed denk ik. Deze week in elk geval wel. We zijn aan het eind van deze uitsturing. Het is alweer voorbij. Ik wil je tegen dankzij ze doe ik Adrienne. En dit weer het Bobbeslagcafé. Na je week is dit programma er weer met oren gasten. Man die vanzelfs weer een reguliere Bobbeslag, maar dadelijk het nijs. Een heel nuffelijke jongen te wensen. Doeg!